Second, erista na ni aya ko sa awan na kimanang panaya ash wajaran siyang nisinish sagi ka gusto kasya sumesi na sa idealtar sa kita equipamento di palmo sa kita kuwan ko ta sinta sa sabay tabi de verspreiding van dit virus tegen te gaan. De belangrijkste maatregelen die volgens het RIVM genomen kunnen worden om de verspreiding van het coronavirus te voorkomen, zijn regelmatig handen wassen, in de binnenkant van de elleboog hoesten en niezen, papieren zakdoekjes gebruiken. Met ingang van de vieringen van deze zondag worden naar aanleiding van het schrijven van onze bisschoppen ook de volgende maatregelen genomen in onze kerken. Zoals u al gemerkt hebt, zijn de wijwatersbakjes leeg. Er kan geen gebruik worden gemaakt van wijwater om een kruisje te maken ter herinnering aan de doopsel bij binnenkomst en verlaten van de kerk. De oproep om elkaar de vrede van Christus te wensen zal niet worden gevolgd door elkaar een hand te geven. U geeft elkaar bij de vredeswens geen hand, maar kunt bijvoorbeeld wel even de ander aankijken en door een knikje met het hoofd deze vrede elkaar toewensen. Er zal alleen door de priester en eventueel, wanneer dit door het aantal mensen nodig is, door de diaken of één andere persoon communie worden uitgereikt. De heilige communie wordt dus door maximaal 2 personen uitgereikt in de kerk. De oorleden zullen allereerst de mogelijkheid krijgen om ter communie te gaan. Vandaag zal de diaken vervolgens de zijbeuken voor zijn rekening nemen, eerst de ene dan de andere, en ik zal in het midden zijn. Het ontvangen van de communie op de tong is in deze periode niet mogelijk. De communie kan alleen op de hand worden ontvangen. Bij al deze maatregelen willen wij met de bisschoppen van Nederland u vragen om te bidden voor alle mensen die wereldwijd slachtoffer zijn van het virus en voor alle die patiënten met hun zorg en deskundigheid begeleiden. Ik dank u voor uw begrip en uw medewerking en ik hoop dat we zo met elkaar op waardige wijze deze eerste zondag van de 40 dagen tijd kunnen vieren. Als gij de Zoon van God zijt, de duivel spreekt Jezus aan op zijn goddelijkheid. Eva wordt van de straf dat zij aan God gelijk zal worden als zij eet van de boom die in het midden van de tuin staat, de boom van kennis van goed en kwaad. Misschien zijn de lezingen van vandaag nog nooit zo actueel geweest als in onze tijd, in onze huidige tijd. Tegenwoordig worden wij voortdurend op aangesproken dat wij mensen in feite zelf God zijn. In ieder geval dat het tamelijk idioot zou zijn om een God boven je te doen. De een beweert dat er in het geheel geen God is en dat je gewoon moet doen bij je zinnen. En de ander komt tot de conclusie dat het goddelijke, als dat dan bestaat, alleen in jezelf te vinden is. Je eigen zelf, je eigen ik, dat heeft goddelijke status. Het woorden van de dichter Willem Kloos in 1894. Ik ben een God in het diepst van mijn gedachten en zit het binnenst van mijn ziel ten troon. Voor Kloos was een dichter een geheel autonome schepper, geheel onafhankelijk.
zijn dichtkunst. Hoogmoed is door de eeuwen heen als een kwaad bestemd. En dat geldt niet alleen voor het christendom en het jodendom, ook in de klassieke oudheid werd hoogmoed iblis als een kwaad gezien. Denk aan het verhaal van Icarus, die met zijn zelfgemaakte vleugels te dicht bij de zon klom, waardoor het was gesmeld en hij neersloot. Hoogmoed voor de val. In onze tijd wordt assertiviteit en deugd genoemd. Je hebt recht op de beste plaats. Zelfonderschatting wordt gezien als zelfvertrouwen. Ik kan je alleen maar helpen in het leven vooruit te komen. Denk aan Pippi Langkous. Aan haar wordt toegeschreven de volgende uitspraak. Ik heb het nog nooit gedaan, dus denk ik dat ik het wel kan. Eva wordt verleid door de slang. De slang weet dat de mens een vrije wil heeft, dat de mens kan kiezen tussen goed en kwaad. De slang kent ook de zwakheid van de mens. Eva ziet het probleem dat voor zich geplaatst wordt. Ze gaat met de slang in discussie. Met de slang is haar te slim af. En zij wil zwijgen voor zijn argument. Adam daartegen staat er alleen maar bij. Hij zegt een stom woord. En al zijn onnozelheid volgt hij Eva. Paulus schrijft dat de misstap van Adam het begin van het kwaad is. De fout van één mens bracht allen de dood. Voor Paulus is de nalatigheid van Adam het grote kwaad, de grote zonde. Nalatigheid kun je zien als de tekenhanger van hoogmoed. Daar waar de een zegt dat hij alles onder controle heeft en het van even zal oplossen, zegt de ander, wat kan ik eraan doen? De een onderschat zichzelf, de ander schuift alle verantwoordelijkheid van zich af en laat het allemaal maar gebeuren. Beide houdingen zijn afkeurig zwaar. Een deugdzaam mens zoekt het juiste middenweg. Naast de drie goddelijke deugden, geloof, hoop en liefde kennen we de vier kardinale deugden. Moed, matigheid, rechtvaardigheid en verstandigheid. Deze deugden vinden we terug bij Plato en zijn verder uitgewerkt door Aristoteles, de twee grote Griekse filosofen van de oudheid. De derde kardinale deugd is uit de 4e eeuw na Christus en afkomstig van de heilige Ambrosius. Het zijn kardinale deugden omdat hier alles wordt draait. Het Latijnse woord cardio betekent scharnier. Alle andere deugden kunnen we van deze dingen afleiden. En zo kunnen we hoogmoed en nalatigheid verbinden met moed. Moed is het middenhouden tussen overmoed en lafheid. Hoogmoed is een vorm van hoogmoed en nalatigheid is een vorm van lafheid. Eva toont hier moed. Zij gaat het gesprek aan. Maar helaas is haar nieuwsgierigheid sterker dan haar verstandelijkheid. Zij maakt de verkeerde keuze, maar ze durft in ieder geval te kiezen. Ze neemt verantwoordelijkheid. Adam doet alleen maar lafheid. Jezus laat ons zien hoe wij het kwaad kunnen weerstaan. Het weerstaan van het kwaad vraagt om moed en om wijsheid. We moeten het aandurven het gesprek aan te gaan, verantwoordelijkheid te nemen en we moeten de juiste keuze maken. 4 dagen zijn de tijd bij uitstek om het hierin te oefenen. Deugden moet je oefenen. Door ze te oefenen zorg je ervoor dat ze je eigen worden. Deugden vormen je persoonlijkheid. Door ze te oefenen worden ze deel van jezelf. Juist in de 40 dagen tijd kunnen we door oefening
wending geven. Ieder kan met zichzelf nagaan welke deugd extra aandacht nodig heeft en welke ondeugd weggewerkt moet worden. Door de deugden te oefenen verbinden wij ons leven met het leven van Jezus Christus. Zo gedragen wij ons als zijn leerlingen. Hij is onze weg ten leven. Hij is de weg, de waarheid en het leven. Hij schenkt ons zijn genade. Door en in hem vinden wij onze weg naar